Bontardi, bom menino no programa de deporte preferido. Essa aqui no 24.7 Mi Deporte. Ave seguro, nós temos tanto informação na aqui de deporte de mundial luna. Na primeiro lugar, bom simang na nos fiel oyente na que escuta nos. Beijo da wak nos riba YouTube, Facebook, anto assim aqui riba canal 74. Ayan na Telbo. Mensen, ave. Não una? Basila, anta bera, 5 meses foi semana passada nos riba Basila Chill também. Onda Kubabai. Onda Cuba Bira, nos nota pretender dita número 1, nos nota pretender dita número 2, nos nota pretender dita número 3. Ah, tá minha câmera aí. Tá nos mês. We nós também damos um tique de dedicação riba nos seleção nacional, que dentro do transcurso de semana passada, já webs, já domingo, na uma 2 vezes, de empatar, perdi. We nós temos em estúdio 4 jogadores na seleção nacional, que é visitante de Holanda. Então, me quero é coisa mais importante para o povo de Bonaire, tá? Vão ser conhecidos com nossos companheiros na seleção, quem não está e como não está senti, etc. Nós também sabemos que de lá um justo foi não. Me tenho que dizer um que nós schakel over bij holandês, sei que do qual que nós indicar que apesar que não está compreender papiamento, não está vociferar na mes, hopi mais fácil de holandês. É um que está nos Irlanda que nós temos é capitão de nossa seleção nacional, que é Marcelon Poirier, e não está desconhecido está de nosso programa acaba de passado, hora estava tatei, me está começando em bom tarde Marcelon, bom vinias que de nosso programa Mi Deporte 94.7. Bom semana, boa tarde, eu não estou Marcelon Poirier, número 3 de Bonaire, então me está com 3 jogadores de seleção. Ik ben Riley Martijn, ik speel in Nederland tegen B, derde divisie. En, mijn naam is Roland Di Martijn, ik speel ook in Nederland en ik speel bij Sportclub Feyenoord. Ik ben Jeffrey Purel, ik speel bij Almere City. Voor de mensen die naar de wedstrijd zijn gekomen, ik ben nummer 11. Oké. Jongens, ik begin eerst, Marcelon, het is voor jou is het natuurlijk niet de eerste keer dat je bij was. Je hebt vaker meegedaan, ook Nations League, et cetera. Jij bent ook een deel geweest waarvoor wij nu in League B spelen. Nou, weet je wat het is? Het was heel veel speculatie. Hey, Bonaire gaat naar die B. Hoe gaan ze het doen? Naar mijn mening doen ze het goed. Ja. Doen ze het goed. Ik denk van, andere mensen hadden misschien verwacht, Bonaire wordt weggespeeld. In de wedstrijden dat ik heb gezien, inclusief van gisteren, ik wil niet Bonaire fan klinken of zoiets, maar in beide wedstrijden vond ik jullie beter in de wedstrijd zitten als de tegenstander. Ja, zeker. Mee eens. Ik ben er zelfs sinds vorig jaar rond deze periode voor het eerst bijgekomen in september. En om te zien wat wij met ons hele team hebben meegemaakt qua onze ontwikkeling als team. Ja, zijn we echt 3 stappen vooruit gegaan. En ook wat je zegt, afgelopen donderdag en gisteren zondag bij de wedstrijd. Ja, wat we op de mat hebben gezet tijdens de wedstrijd is echt niet normaal. Ik denk dat kwalitatief en aan de bal en gewoon alles eromheen, de fans ook erbij, gewoon, alles klopte gewoon. En het is gewoon jammer dat je dan geen punten pakt afgelopen zondag en afgelopen donderdag maar 1 puntje pakt. En dan denk ik dat er wel 3 mochten zijn. Ja, dus ik denk zo, donderdag had sowieso minimaal 3+ moeten zijn. Als je de wedstrijd bekijkt. En gisteren, het minimale zou eigenlijk een gelijkspel zijn. Zeker waar. Ja, ik schrijf over, ik probeer iedereen een beetje de aandacht te geven. Ik heb nu natuurlijk Martijn, dat weet ik nog wel. Ja, klopt. Voornaam? Riley Martijn. Volgens mij had ik 2 keer Martijn gehoord, maar daar komen we zo meteen op. Riley, jij bent de centerback naast Marcelon. Is dat een positie waar je ook gewoon bij je eigen club speelt? Ja, bij mijn eigen club speel ik ook gewoon centerback. En dat is gewoon mijn vaste positie. Soms speel ik ook linksback, maar de meeste positie is wel gewoon centerback. Ja, dus positie. En hoe voelde het? Voor jou natuurlijk, je hebt al eerder meegedaan, je zei dit is je 3e keer, maar dit is de eerste keer eigenlijk in de Nations League, waarbij je dan eigenlijk voor het eerst dan meespeelt. Hoe voelde het? Ja, ik moet zeggen, het voelt echt goed. Ik ben goed opgenomen in de groep sinds het begin al. Dus die jongens hebben me goed opgevangen, hebben me thuis laten voelen. Het voelt echt als een familie gewoon, dus dat is echt goed. Dan voetbal je ook lekkerder en dan gaat het gewoon goed. En ook gewoon, je speelt gewoon lekker je spel, dus het voelt echt goed. En niet omdat het officiëler wordt, natuurlijk wordt het ook wat spannender. Maar ik vind dat het goed is gegaan, we hebben het goed opgepakt. En je gaat steeds meer groeien in die groep en dan zie je ook dat je als groep beter wordt. En dat valt mij ook echt op.
Ja, dat is alleen maar geweldig om te horen. En hoe voelde het eigenlijk voor het Bonaireaans publiek? Want jullie waren vorige keer natuurlijk in die wedstrijd dat je hebt meegedaan, was in Nederland. Klopt. Nederland heel anders. Komen er een paar mensen kijken. Hier zit het stadion sowieso met 1000 mensen. Is ook natuurlijk ook anders als je denk ik de derde divisie speelt. Heb je dat niet? Hoe voelde het eigenlijk om voor het Bonaireaans volk te spelen in het stadion? Ja, het voelt echt geweldig. Je voelt gewoon die drive als mensen gaan schreeuwen. Als de scheids een verkeerde beslissing maakt, hoor je ook dat ze Ja, je hoorde ons. staan. En dat geeft het hele team, vooral mij, dan echt een drive om nog verder te worden, nog beter te spelen. Dus je voelt wel echt dat je thuis speelt. En dat maakt wel echt een verschil. Het maakt echt, voelt goed. Andok je naam de kweke per met deze mensen, nos como Bonaireano, nos assistencia na stadion, dat sumamente importante oregaina que te doen een show. Na antes não que bem para doen een show, pero nos sustenta assim na mais grande. Je zei que momento tem Riley Martijn. Nos erbij nee, Otter Martijn. Dan kan je gelijk je voornaam zeggen, want ik weet de achternaam is makkelijker. Ja, klopt. Mijn achternaam is ook Martijn. Mijn voornaam is Roentli. Zijn jullie broers? Wij zijn broers van elkaar. Dus, Oké, dus de familie, een voetbalfamilie. Ja, zeker. Ja. Oké, en hoe voelt het? Ja, zeker. Voor mij, ik sluit me zeker aan bij Riley. Ja, de eerste keer dan voor het thuispubliek is sowieso een mooi gevoel. Het publiek heeft ons echt prima verwelkomd hier zo. En, ze waren luid aanwezig, dus daar sowieso bedankt voor. En ja, voor die wedstrijd ook die we op de mat hebben gezet, helaas niet gewonnen. Maar ik heb wel vertrouwen dat we in de volgende periodes dat nog wel gaan herstellen. Het was een mooie ervaring. Jij speelt bij Feyenoord? Ja, bij Sportclub Feyenoord. Sportclub Feyenoord. Ja. En hoe gaat dat? Ja, ik speel daar zo in het eerste eigenlijk, nu al vierde seizoen zeg maar. Oké. En, Hoe oud ben je? Ik ben 26. Oké. Ja, 26 jaar. En ik speel daar eigenlijk gewoon ook op de rechtsbuitenpositie. Dus, ja. En dat gaat ook goed. Ja, dit seizoen wat minder. We staan best wel laag nu op dit moment. Maar de competitie is net begonnen. Dus Er kan voor alles nog gebeuren. kan nog voor alles gebeuren, zeker. Nee, dat is goed. En wat vond je van je ploeggenoten? Van hier zo? Ja, dus ja, familie. ja, echt complimenten naar mijn ploeggenoten. Zeker. We hebben denk ik zeker gewoon echt 2 goede wedstrijden gespeeld. Zonder dat we het niet hebben kunnen belonen met sowieso 1 winst. Maar ik ben echt trots op deze ploeg, zeker. Oké. Ja. Ik ga naar deze naam was. Ik weet wel Almere City, dat weet ik wel. Ja, Jeffrey Puriel. Jeffrey Puriel. Yes. Ja, Jeffrey. Wedstrijd? Ja, zijn eerste wedstrijd bij Bonaire, ja. En hoe voelt het? Ja, het is natuurlijk leuk voor een nationale ploeg uitkomen. Mijn oma komt uit Bonaire, dus ik heb daar wel een link in, zeg maar. Maar met het publiek en het land of het eiland hier, het gevoel hier, het voelt gewoon allemaal goed. Dus het is anders dan in Nederland. Het is ook misschien goed voor mij, persoonlijke zone, zeg maar, comfortabele zone, om een beetje uit te stappen. Maar al met al gewoon een goed gevoel hierover aangehouden. Je oma komt uit Bonaire, maar jij bent zelf in Nederland geboren? Ja, ik ben zelf in Nederland geboren. Maakt het ook de afstand tussen Nederland en Bonaire korter wat betreft gevoel? Niet dat jullie hier zijn geweest, voor het publiek hebben gevoetbald. En voel je je eigen meer gebonden aan het eiland, gezien jullie nu ook voor het nationaal eiland uitkomen? Je weet je bent van Bonaireaans afkomst, maar je woont toch je hele leven al in Nederland? Nee, zeker. Ik voel me nu een stuk meer verbonden. Ook omdat we dan natuurlijk interlands hebben gespeeld. En ook gewoon hoe het hier leeft qua voetbal met al het publiek. Dan voel je wel echt dat je gewoon van hier komt. En dat geeft je meer motivatie om voor het nationale elftal uit te komen. Oké. En jij speelde mid. Ja. Is dat ook je positie bij... Nee, het is niet mijn positie bij Almere City. Nee, in Nederland bij Almere City speel ik op de flanken. Dus dat kan als buitenspeler of als back. En hier wou de bondscoach dat ik dan op het middenveld ging spelen. En voor mij is het natuurlijk nieuw, maar ik denk dat ik dat wel prima heb ingevuld hier. Ja, nee, laat ik het zo zeggen. Vanuit het publiek gezien had je het niet gemerkt. Nee? Nee. Ja, Vanuit het publiek gezien had je niet gemerkt dat het niet je natuurlijke positie is. Ja, dat is goed om te horen. Dan heb ik het blijkbaar goed gedaan, toch? Ja, je hebt het inderdaad goed gedaan. Ik vind dat heel de ploeg het eigenlijk goed heeft gedaan. En ik denk dat we trots mogen zijn. En sowieso, je ziet heel veel mensen die reageren erop. Van je speelt tegen El Salvador. El Salvador heeft nu niet de beste tijden, maar in hun beste tijden hebben ze gewoon meegedaan aan de WK. Ja. En dan speel je dan tegen een Bonaire van 25.000 mensen uiteindelijk. Waarbij een land van miljoenen mensen wonen. En dan toch nog 2-1. En erger nog, 2 penalties, broer, als je het aan mij vraagt. Ja, denk het. Jullie waren op het veld. Begin bij was de eerste helft. Was dat penalty of was het geen penalty?
Kijk, welk moment bedoelt u nu? Die Quincy, de eerste wedstrijd bedoelt u? Ja, nee, gisteren zelf. Gisteren zelf, ja. Ik mocht het wel vanaf de zijkant zien, maar ik denk wel dat het een penalty was. Ik denk dat hij ook wel de bal raakt, maar ook wel heel veel van Quincy. zeg Ja, maar. tuurlijk. Ja. Kijk, het maakt niet uit. Kijk, Quincy was voor. Die man komt van achter, maakt die sliding. Ja. En tuurlijk ga je de bal raken, maar je raakt ook voet toch? Precies. En ik denk ook dat op het moment dat hij die sliding inzet, dat Quincy ook weg is, want hij stapt nog eens in ook. Dus ja, dat is Hij was dubbel. naar mijn gezien was hij zeker te laat. Zeker. In mijn ogen ook. Ja. Eens. Hoe vonden jullie de scheidsrechter? Ik denk dat we daar beter... Ja, de scheidsrechter, ja, wat moet je erover zeggen? Ja, ik denk dat hij best wel veel beslissingen verkeerd heeft gemaakt. Vooral ook over de penalties. Ik denk dat sowieso één daarvan zeker een penalty was. En ja, het was... ja, wat kan je erover zeggen? Ja. Ja. Weet, ik zeg eerlijk, maar soms mag je het niet zeggen, maar het voelde bij mij alsof El Salvador is sowieso de bekendste, grootste land en Bonaire mag niet winnen. En zo voelde het erop, weet je. Ze zei, hey, dit zijn mijn Spaans pratende genoten. Luister, het voelde alsof een overtreding, elke overtreding die zij maakten, dat mocht gewoon gaan. Maar als jullie maar gewoon een kleine stootje gaven, dan was het dan gelijk fluiten en stoppen en de vrije trap naar hun toe. Ja, het zijn wel altijd natuurlijk, ik snap wat je bedoelt, maar het zijn wel gewoon randzaken waar je niks aan kan doen. Het is gewoon onszelf om daar beter op te komen en gewoon ons best blijven doen en de goals vallen dan vanzelf. Hoe gaan jullie met deze frustratie om? Ja, die frustratie moet je omzetten in juist positiviteit en kracht, vind ik. Want we hebben echt goed gespeeld. En we werden voor de wedstrijd juist onderschat. En als je ziet wat we op de mat hebben gebracht, kan je alleen maar positiviteit en energie uithalen voor de volgende periode. En dan zorg dat je met 6 punten weggaat. Is het overal zo? Nederland ook? Dat je dat vaker meemaakt? Met scheidsrechters? Ja. Ja, zeker. En ja, het is ook een nieuwe regel dat je eigenlijk niet terug mag praten tegen de scheidsrechter. Dus ja, je kon niet, wat Die regel Marcelon werd zegt. gisteren in ieder geval niet toegepast. Nee, wat Marcelon zegt, je hebt het niet zelf in de hand. Dus je probeert er zo goed mogelijk in om te gaan. Tuurlijk, emoties zijn er in de wedstrijd. Maar we helpen elkaar daar ook bij. En ja, we halen onze kracht daaruit. En ja, zeker. Oké, wanneer zijn jullie volgende wedstrijd? Oktober, Oktober. Weten jullie al waar dat is? Sint Vincent, als het goed is. Dus in Sint Vincent, maar spelen jullie dan 1 wedstrijd, 2 wedstrijden? 2 wedstrijden. Tegen Sint Vincent dan zelf en? Tegen, En Montserrat. Montserrat. Volgens mij 2 keer tegen Twee keer tegen Montserrat Ja. spelen we, ja. Dus jullie spelen 2 keer tegen Montserrat? Ja. ja. En Sint Vincent niet? Nee. Nee, dat spelen we weer in Laatste november window. tegen, in Salvador. Oké. En hoe gaat de voorbereiding daar naartoe? Weten jullie dat al? Is er al over gesproken of wordt dat pas later bekendgemaakt via groepsapp of zoiets? Nou, natuurlijk moet je eerst kijken wie de bondscoach selecteert. Dat moet je sowieso bekijken. En we hopen, ik denk dat iedereen hier hoopt dat er gewoon weer geselecteerd wordt door de bondscoach. En ja, je moet gewoon je best doen in Nederland. Gewoon zorgen dat je fit blijft en zorgen dat je alles speelt. Zodat je, als je opgeroepen wordt, dat je zo fit mogelijk weer terugkomt met de selectie. En dat heeft maar één ding is ook natuurlijk heel belangrijk. Selecteren en ook de chemistry. De chemistry is heel belangrijk als je dat je dat gewoon binnen de groepen houdt. Wij zijn van buitenaf. Wij kunnen niet zeggen van nou, dit zit zonder niks. Hoe is de chemistry? Kan het beter? Is het goed? Want als jullie zeggen de chemistry is goed, ja, dan doet iedereen gewoon jullie best. Ja. Dat iedereen dan gewoon weer geselecteerd wordt. Want als de chemistry goed is, dat betekent dat je alleen maar kan groeien. Zeker. Ja, Ik de denk- chemistry is wel goed hoor. Ik denk ook gewoon buiten het veld, zeg maar, dat we ook gewoon een hele hechte groep zijn, zeg maar. Iedereen kan gewoon met elkaar lachen, alles tegen elkaar zeggen, zeg maar. En op het veld, ja, is er ook gewoon natuurlijk chemistry. Natuurlijk zijn er spelers die ook hier spelen. Dus die proberen we ook gewoon mee te nemen. Alleen, ja, ik denk dat de chemistry wel goed is. Oké. Leeftijd. Iedereen best wel jong. Hoe gaat dat binnen de ploeg? Want is het wel serieus? Meestal best van nou, op jonge leeftijd, de jongens houden van alleen uitgaan, dit en dat. Hoe zit dat? Ik weet van Rulof dat Rulof strak is. Ja, Zeker. kijk, Zeker. Dus ik weet van als je met geintjes komt en dan rare dingen gaat doen, dan gaat het niet opkomen, jongen. Maar hoe zit het met jullie zelf? Hoe vinden jullie het zelf? Kijk, in zulke wedstrijden, ik snap wel dat we best wel een jonge ploeg hebben, maar in zulke wedstrijden dan maakt het niet uit welke leeftijd je hebt. Iedereen moet gewoon zijn mannetje staan. Dus ja, leeftijd maakt in dit geval niet even uit. Maar
hoe ondersteunen jullie de jongere jongens? Bijvoorbeeld, er zitten jongens van Sigmar is volgens mij 17, Mervin 17, Milan 17. Dat zijn best wel jonge jongens die bij de ploeg zitten. Ja. Hoe is de ondersteuning vanuit bijvoorbeeld, jij bent 26, jij kan een hoop ervaring bijdragen aan deze jongens? Ja, ik denk zeker dat wij ook daarin proberen bij te dragen, zeg maar, om die jongens ook mee te nemen. Om te zeggen, ja, bewust zijn van waar we mee bezig zijn. We zijn natuurlijk bezig met serieuze wedstrijden. Ja. Maar ik vind dat die jongens dat ook wel zelf goed oppakken. Dus het is ook wel een deel vanuit hunzelf. En Ja. dat gaat tot nu toe zeker goed. Ja. Oké. Nee, dit is geweldig. Toen wij aan het praten waren, komen er gelijk nog meer. Ik heb hier zo een hoop, dus wil ik iedereen hebben. Moet ik jullie vragen, kijken of ik de andere 4 dan eventjes die kan zitten. Dan toch nog... Wat zijn jullie komen doen dan? Gewoon komen kijken? Nee. Kom zitten. Kom zitten. Ik weet dat. Als jullie opstaan, gaan ze vanzelf. Ja, kom. Ja, niks doen. Ja, wij moeten zo weer weg, vandaar dat ze op ons wachten. Vandaar. Maar, Maar laat ze erbij komen. Als jullie erbij zitten, kom gewoon erbij. Doelpunten maken, ga lekker zitten. Kom lekker op, man. Kan je zitten? Camping moet er altijd zijn. Ja, goed zo, zie je? Makkelijk, toch? Nou, dit zijn bekende namen, want jullie zitten natuurlijk al veel langer erbij. Deze 2 jongens hebben ook op het eiland gespeeld. Bontardi, ik heb hier zo Jort van der Sander, ik heb Quincy Hoeven, Janelle Ronde, Mr. Student, bekend hier op het eiland, maar... Jort, voor jou ook. Ik begin gelijk met de deur, ik kom met de deur in huis. Hoe is de progressie, hoe vind jij de progressie binnen de ploeg? Ja, ik denk als je gaat kijken hoe wij hier, toen ik een jaar geleden erbij kwam... nou, de wedstrijden tegen Anguilla, waar, ja, als je kijkt naar het niveau van Anguilla ten opzichte van El Salvador, is dat een heel groot verschil. Ja, heel groot. En hetgeen wat wij op de mat leggen tegen El Salvador, en als je dat vergelijkt hoe wij zeg maar redelijk matig Anguilla verslaan. Ja, ik denk dat daar het grootste verschil in zit. Ik denk dat er voetballend veel meer in zit dan een jaar geleden. En wat dat betreft eigenlijk heel veel progressie. Jouw analyse van de wedstrijd van gisteren, hoe vond je het zelf gaan? Ik denk dat we in het begin heel voorzichtig waren. Dat we dachten van El Salvador een sterke ploeg. We hebben veel beelden gekeken. En daaruit wel de conclusie getrokken dat zij de ploeg zouden zijn die het spel zouden maken. En ik denk dat we er in de wedstrijd al wel achter kwamen van... er liggen vandaag ook kansen voor ons aan de bal. Ik denk dat iedereen na 10 minuten elkaar wel aankeek en hetzelfde idee had van... er kan vandaag ook door ons gevoetbald worden. Wij kunnen er ook doorheen komen. Nou, dat resulteert in een grote kans al na een minuut of 6, 7. Ja. En ik denk dat dat ook wel het moment was dat we dachten van... het is hier niet alleen maar tegenhouden. We kunnen zelf ook wel het verschil gaan maken. En ik denk vanaf dat moment dat we... ik denk misschien vooral de tweede helft zelfs wel beter waren dan El Salvador. Tweede helft zeker, wat betreft balbezit, was het op een gegeven moment dat Bonaire meer in balbezit was als El Salvador? Ja, nou ja, dat is eigenlijk al iets heel speciaals. Want als je dat van tevoren zou zeggen, dan zou iedereen je voor gek verklaren, denk ik. Ja. En jouw gebondenheid met het eiland wordt er steeds sterker en sterker en sterker. Want je was vorig jaar natuurlijk helemaal enthousiast erover. En hoe voelt het? Ja, dat wordt... Ik wist niet dat het nog sterker kon, maar... kijk, de verbondenheid met het eiland heb ik altijd gevoeld. Vanaf het moment dat ik het eiland verlaten heb, is het altijd wel een onderdeel geweest van je jeugd en van je leven. Maar ja, nu je zo vaak weer terug mag komen en voor het eiland spelen. En ik denk gisteren ook met de support en al de positiviteit die erbij kwam kijken. Ja, dat geeft natuurlijk wel alleen nog meer binding met het eiland. Met dat drums en schreeuwen en alles wat wij in het publiek doen. Ja, doet het wat met jullie? Is wel mooi. Zeker, zeker weten. Het is echt mooi om te zien. En ik was er ook bij een paar jaartjes terug. En ja, het wordt gewoon steeds meer. Wat Jeffrey volgens mij zei, of Martijn, een van de broers. Het voetbal leeft hier echt. Ik heb hier ook 5 jaar gewoond. En als ik terugkom denk ik van, ik mis het wel een beetje hoe de fans zijn. Ze schreeuwen. Als de scheids ook wat verkeerds doet, dan zijn ze ook gewoon op het veld, zeg maar, met je. Dat vind ik wel gewoon mooi om te zien, man. Ja. De laatste keer natuurlijk dat je op Rood Eiland was, heb je natuurlijk voor ATC gespeeld, vanuit in de jeugd. Klopt.
heel anders om nu voor een groot publiek te spelen en zo ontvangen te worden door het eiland ook. Zeker weten, 100%. Ik ben het ook gewoon echt heel dankbaar voor de boys die hier zo spelen en gewoon voor de staf die me de vertrouwen geven om uiteindelijk voor Bonaire uit te komen. En wat ik al zeg, de fans staan ook echt achter ons en daar ben ik heel erg dankbaar voor. Je vader Iwan is hier natuurlijk ook coach geweest op het eiland. Klopt, ja. Heeft heel veel gedaan voor de volk van Bonaire als coach zijnde en heel veel jongens die onder hem hebben gezeten zijn er trots, maar voornamelijk vond ik het geweldig van deze jongen. Zijn vader was coach bij een andere team en hij voetbalde bij een andere team. En zijn vader was letterlijk elke dag met hem bezig tot de dag van vandaag nog steeds. Ja, nog steeds. We appen nog steeds. Maar hij is niet meer zo involved met jouw trainingen? Nee, want ik train wel echt elke dag bij Volendam. Dus hij heeft nu pauze kunnen nemen? Jawel, zeker weten. Nee, dat is wel geweldig om te horen, Quincy. Yes. En hoe gaat het met jou zelf in Nederland? Rustig? Ja, rustig. Ik speel nu bij Volendam nog steeds. En ik heb een paar minuten gemaakt nu. Heb je van ADO verloren? Ja, toch? Ja, jammer genoeg wel, ja. Jammer genoeg wel, maar ja, ik leer veel. Er zijn 2 ervaren spitsen voor me. Henk Veerman en Robert Muren. En als je hun naam hoort, denk je van, hey, wow, het zijn ervaren spitsen. Dus ik kan veel van ze leren en doe ik ook. En tot nu toe gaat het gewoon goed. Ik probeer veel minuten te krijgen. En als ik er inval, probeer ik gewoon alles te geven. Hoe oud ben je nu? Ik ben nu 21. Ja, dus er is nog genoeg tijd voor jou om zeker, dus ik wil wel een van die basisplekken 100%. daar naartoe. Ja, zeker weten. Zeker weten. Yes. Ginel. Yes. Op een gegeven moment, eerste wedstrijd, zie ik, hey shit, ik noem hem een beest. Ik zeg altijd, dat is, als jullie kennen een Toyota Vitz, dat is een kleine auto. Maar ik zeg altijd, die gozer heeft een V8 motor in die auto. Dat is Oliana, want het is, aan zijn lichaam ga je het zeker niet zien. Ja, klopt. Maar wat betreft zijn intensiteit, hoe hij speelt, hij is gewoon een beest. Een beest in een klein lichaam. En op een gegeven moment voelde Oliana uitvallen. Wij zijn natuurlijk jou gewend, spits hier. Ja. En zag ik jou naar rechtsback en wij zo, oh. Maar je deed het goed. Ja, klopt. Het is natuurlijk een andere positie wat ik normaal gewend ben. Maar ja, de bondscoach verwacht van mij dat ik dus rechtsback sta. En dan ga ik er ook gewoon voor. En dan geef ik ook gewoon alles op die positie, zeg maar. Als ik het niet... het is niet de eerste keer dat je rechtsback speelt? Nee, ik heb al eerder... Je hebt het al eerder gedaan? Ja, ook in DC United tegen Salvador heb ik ook rechtsback gespeeld. Ja. Dus dat ging ook wel goed. Dus ik denk dat hij daarom ook een vertrouwen heeft gecreëerd daarom, om mij daar neer te zetten. Dus, ja, op een gegeven moment wordt het moeilijk, want dan heb je gele kaart. Ja. En dan denk je van shit, wat doe je dan? Denk ik als bondscoach, dat is de manier van denken van je wilt ze tegen kunnen houden. Ja. En vooral ik denk dat de bedoeling is dat jullie meer druk wilden zetten natuurlijk als je achter staat. Ja. Dan halen we Oliana erin, binnen 10 minuten ook weer een gele kaart. Ja, klopt. Ja, ik had ook natuurlijk een gele kaart en toen kwam hij erin. Kreeg hij ook nog een gele kaart, maar ja, dat is niet handig denk ik, maar... Jeetje. Maar in ieder geval 3 wissels op de rechtsback gisteren. Ja. Je staat 3 personen, laat ik het zo zeggen. 3 personen op de rechtsback, 2 wissels. Nou, het is natuurlijk kwam Oliana erin in de tweede helft. Maar de wedstrijd was zo intens bezig. Dus dat scheids denk ik zo geen emoties had dat er een kleine overtreding gelijk een gele kaart getrokken. Ja, daar kan Oliana niks aan doen. Maar ja, het hoort gewoon bij het spel denk ik. En vervolgens speel je dan als rechtsback met de handrem erop. Omdat je geen tweede gele kaart kan krijgen op dat moment. Dus ja, dan is het aan de coach om hoe hij ermee omgaat. En dan heeft hij ervoor gekozen om te wisselen. En hoe gaan jullie nu, ik heb het net ook gevraagd, is er al plannen bekend, komen jullie bij elkaar, want jij speelt niet meer in Nederland natuurlijk. Nee. Dus is er voor oktober is eigenlijk om de hoek, dus eigenlijk over een maand. Want weten jullie de datum al? Ja, moet ik even mijn agenda kijken. 13 oktober, dat is dan echt letterlijk over een maand. Ja. Nou, eigenlijk is er bijna geen tijd om te trainen, want ik neem als jullie bij jullie club zijn, dan moeten jullie er gelijk weer aan de bak. Zeker. En voor je het weet sta je weer straks in Sint Vincent. Ja. Klopt. Ja, als wij natuurlijk naar Sint Vincent vliegen, dan voor de wedstrijd trainen we sowieso 2-3 keer met elkaar. En dan die 2-3 trainingen moeten we gewoon zo dicht bij elkaar groeien en weer naar elkaar toe leven, zodat we hetzelfde spel op de mat leggen wat we de afgelopen 2 wedstrijden hebben gedaan. Hadden jullie het zelf verwacht? Laat ik het zo zeggen. Ik ga eventjes langs. Iedereen. Wat hadden jullie gewoon verwacht van de eerste wedstrijd sowieso? Dus jullie hebben natuurlijk je analyse gedaan. Nou, dan ga je tegen Sint Vincent en de Grenadines spelen. In het verleden heeft Bonaire al gespeeld tegen hun met alleen maar lokale jongens, 2-1 gewonnen. Maar ik zeg altijd, hetzelfde als dat Bonaire vooruit gegaan is in voetbal. Geen enkele nationale team blijft staan. Dus je speelt nooit tegen hetzelfde nationale team dat Bonaire een paar jaar geleden tegen heeft gewonnen. Ja. En Bonaire is ook niet meer hetzelfde nationaal team als toen de tijd. Maar wat waren jullie verwachtingen tegen
Wat waren jullie verwachtingen en hoe zat het binnen de groep? Wat werd er voor jullie zelf verwacht en ook van jezelf, wat had je verwacht van St. Vincent? Wat ik had verwacht van die wedstrijd tegen St. Vincent. Natuurlijk in maart hadden we al tegen een grote ploeg gespeeld, El Salvador. En daar had ik er wel best wel goed gevoel van gekregen. En na beelden bekijken van St. Vincent dachten we ook van weet je, wij kunnen ook gewoon het spel maken. En daar gingen we ook gewoon voor. En we probeerden gewoon te voetballen. En hoe meer we in de wedstrijd kwamen, hoe beter gevoel kregen. En ook dachten van dit levert 3 punten op deze wedstrijd. Ja, Jord. Ik zat er wel wat anders in. Ik moet zeggen dat ik het heel lastig in vond schatten, het niveau van St. Vincent. Want je hebt wel wat beelden gezien, alleen het is daar heel lastig om daar... je ziet een tegenstander waar je ook geen idee van hebt wat hun niveau is. Dus voor mij was het echt in de wedstrijd heel snel kijken van oké, wat is het niveau, wat valt er te halen... moet je hoog druk gaan zetten of moet je wat meer inzakken? Wat ik wel het idee had vanuit de eerste helft, vond ik ons... we hadden een penalty situatie, we komen 1-0 voor, we komen ongelukkig op 1-1. Ja. Dus toen had ik echt nog wel het gevoel van, hier kunnen we nog wel overheen klappen. Maar ik merkte toch in de tweede helft dat zij wat meer het initiatief kregen. En ik denk dat de ploegen wel heel erg met elkaar te vergelijken zijn. St. Vincent en ons. Dus ik denk van tevoren had ik ook gezegd van dat zou wel eens een gelijk spelletje kunnen worden aan de niveaus van de teams te zien. En helaas gelijk gekregen. Apart hè? Ja. Tegen St. Vincent, tweede helft, vond ik St. Vincent beter in de wedstrijd inkomen. En juist tegen een El Salvador, waarbij je hetzelfde zou kunnen verwachten, is het omgekeerd. Ja. Dan komen jullie beter in de helft, in de wedstrijd, de tweede helft. Ja, ik denk dat we ook gewoon met meer... Ja, ik weet niet als ik dat kan zeggen, maar met meer scheid speelden, denk ik. We stonden 1-0 achter en we voelden ook gewoon vanuit achterin Barcelona verdedigers van... laten we gewoon een beetje meer hoger gaan staan, druk zetten op ze en kijken wat ze gaan doen. En dat werkte gewoon, dus we dachten van laten we gewoon hoger gaan, kijken wat ze doen. En ze gaven die ballen lang. Ja, op een gegeven moment gingen ze die lange ballen. Juist, en we dachten van oké, weet je wat, dit gaan we blijven doen. En we gaan druk op ze zetten en kijken wat eruit komt. En ik denk dat we de wedstrijd daarvoor een beetje nog aan het afwachten waren van oké, hoe is het team, hoe spelen we samen? En ik denk gewoon dat we bij El Salvador gewoon echt met z'n allen gedacht van oké, we zijn echt onder elkaar. We weten een beetje van oké, dit is een sterktepunt, dit is een mindere sterktepunt. Dus we kunnen gewoon op een sterke punten spelen en gewoon doorgaan. En wat Jord eigenlijk zei over de wedstrijd, de eerste wedstrijd. Ik sluit me wel een beetje erbij aan. Het was echt kijken hoe de boys spelen, wat onze sterktepunten zijn, wat we moesten doen als team om doelpunten te maken. En En jullie zijn een sterker team teruggekomen tegen vanuit de wedstrijd vanuit St. Vincent. De tweede wedstrijd, maar vond ik jullie een veel sterkere team. Vinden jullie dat zelf ook? Of? Ja, dat was ook. Maar wat Quincy ook zegt, het kan er natuurlijk gewoon aan liggen. Dat je bent zo kort bij elkaar. Ja. En de lokale jongens die trainen wel veel samen. Maar de jongens uit Nederland en daarbuiten, die hebben eigenlijk maar een hele korte periode om aan te passen hier aan de rest van de boys. Dus in zo'n eerste wedstrijd is het altijd ook maar een beetje kijken van hoe zitten wij, hoe is de chemie op het veld in zo'n wedstrijd. En ik denk dat we daarvan heel veel geleerd hebben in die eerste wedstrijd, waardoor je in die tweede wedstrijd toch wel met een heel veel beter gevoel die wedstrijd kan starten. Ja, zeker weten. Man. En dan komen jullie dan Volendam, internationaal, et cetera, komen jullie allemaal van die leuke clubs. En dan heb je een Barry op het veld. Topspeler. Sorry dat ik moet zeggen. Hij doet, en ik zag op linksback. Hij heeft natuurlijk assist bij jou. Goede assist. Echt goede assist. Wat denken jullie dan van het niveau Bonaire als jullie dan zo'n speler zien? Eerlijk. Ja, Barry heeft natuurlijk in Nederland ook al Nee, maar ik denk sowieso als je kijkt naar Oliana die gewoon op het eiland is en mee kan. En John die het verschil kan maken, die op het eiland speelt. Barry speelt op het eiland. Jan komt erin op het middenveld en speelt mee alsof hij ook al met de Nederlandse jongens al jaren voetbalt. Dus ja, ik denk dat door ook het niveau wat omhoog is gegaan, dat ook de lokale jongens zich daaraan optrekken. En ik moet zeggen dat ik daar nog wel van stond te kijken, dat er ook veel lokale jongens gewoon heel goed meegaan in het niveau. Ja, nee, dat is ik zeg, wij kennen die jongens, wij zien die jongens natuurlijk altijd spelen hier op het eiland. Maar het is natuurlijk mooi om te zien dat bijvoorbeeld zo'n John,
Want natuurlijk, dat hij gewoon, maakt niet uit wie de tegenstander is. Hij doet gewoon hij doet gewoon zijn ding. Het maakt niet uit wie het is, hij komt ze gewoon voorbij. En ja, bijna een assist natuurlijk, gelijk tegen Salvador. Maar dan denk je van, oké, deze jongens spelen hier op het eiland en wij spelen maar met 25.000 mensen. Misschien met meer inzet. Uiteindelijk zouden ze ergens anders ook in Nederland weer op een hoger niveau kunnen spelen. Bij Bonaire is het niet dat wij niet hoog spelen, maar de intensiteit van training is gewoon bij de teams minder. Omdat we gewoon zo... We hebben maar 5 velden en dat is verdeeld over 11 teams. Dus ook al zou je vaker willen trainen, is het gewoon moeilijk. Voor jullie dat hier op het eiland hebben gewoon en je gespeeld hebben, dus dat betekent gewoon dat je echt maar lekker bij een club 2 keer per week kan trainen met je club en niet meer. Dus dan heb je maar 4 uurtjes per week dat je met je club kan trainen. En wil je meer, dan moet je dat gewoon echt individueel doen. Ronde. Jij natuurlijk die hier bij Real hebt gespeeld, echt de laatste momenten nog. Ja. Ik zie dat Pampel er is en die anderen, maar die zijn bang om te praten. maar die willen niet komen zitten. Maar... Dat is de background. Pero, de intensiteit natuurlijk van... Je gaat natuurlijk... Hoe is het vergeleken met ook bijvoorbeeld als je... Je zit bij Real, dan kan je 2 keer per week trainen en dan ga je naar het buitenland. Hoe is de intensiteit vergeleken met hier op Bonaire? Wat betreft clubniveau betreft? Qua clubniveau, ja. Om eerlijk te zijn, zeg maar bij Real trainen we best wel vaak eigenlijk, moet ik eerlijk zeggen. Trainen we 3 tot 4 keer eigenlijk in de week, toch? Dat was natuurlijk in voorbereiding. Ja, in de voorbereiding, ja, dat ook. En uiteindelijk na de competitie hier op Bonaire ben ik naar Italië geweest. Ja, ik dacht in mijn hoofd dat ik eigenlijk wel gewoon fit was. Totdat je daaraan komt. Ik kwam daar, die trainer vroeg gelijk van, heb je getraind, weet je, ben je fit? Ik zeg, tuurlijk, ja, ik heb getraind. Ik kom daar aan, eerste training, kapot. Je merkt wel een verschil, zeg maar, in de intensiteit, zeg maar. Maar ja, voor de rest, qua voetbal, merk je toch wel dat de lokale jongens toch wel kunnen voetballen. Dus daar zit er niet, zeg maar, een verschil in. Het is meer intensiteit, conditie, dat eigenlijk een rol speelt, zeg maar. Dus dat is het meer. Dus het is meer van niet... Kijk, dat is natuurlijk het verschil tussen een niveau... Op hoe vaak kan je dezelfde oefening, dus hoe vaak kan je een goede paas blijven geven voor 50, 60, 70, 80, 90 minuten. Want als je gewoon iemand pakt hier die gewoon in amateur speelt, die kan gewoon een goede paas geven, normaal. Ja. Maar als je dat... Ik bedoel natuurlijk naarmate van 90 minuten, hoog tempo, hoog niveau, intensiteit hoog en dan steeds die goede passes blijft geven, dat maakt het verschil. Ja. Voor wie in de basis staat en wie niet. Klopt. Zeker. Kan je dezelfde drive houden als je vermoeid bent. Nee. Was het klaar? Oké, bon. We gaan afronden. Jongens, ik wil jullie bedanken voor jullie aanwezigheid hier in de studio. Ik wil jullie natuurlijk heel veel succes wensen. Ik ga mijn best doen om te kijken als jullie in St. Vincent zitten of ik daar naartoe kan gaan. Eén ding ga ik wel niet. Ik ga niet naar El Salvador. Want ik heb zitten schreeuwen en volgens mij hebben die jongens naar mij zitten kijken en herkennen ze mijn gezicht. Dus ik heb al bij mezelf besloten, gezien dat ik in het stadion heb zitten schreeuwen, ga ik niet naar El Salvador. Ik ga niet in hun stadion schreeuwen. Maar in St. Vincent kan ik wel doen. Nou jongens, veel succes. Jullie laatste woorden, gewoon afscheid nemen van Bonaire. Zodat jullie straks op de vliegtuig staan. Ja, sowieso alle fans bedankt voor de afgelopen 2 wedstrijden. Ik denk dat ze ons echt enorm veel hebben geholpen en ook enorm veel kracht hebben gegeven tijdens de wedstrijd. Dat we meer in de wedstrijd kunnen groeien en ook meer energie hebben gekregen. En blijf ons steunen voor de komende 4 wedstrijden die we nog moeten spelen in oktober en november. Yes. Ja, ik hoop de positieve sfeer en alle positiviteit na de wedstrijd tegen El Salvador, dat ze het op het eiland vast kunnen houden. En voor de volgende keer dat we weer terug zijn, dat we daar vanaf daar kunnen beginnen weer. Yes. Ja, ik sluit me bij deze 2 boys aan. Ze zijn er niet met ons als we daar zo zijn, maar ze zijn er ook wel met ons. Want dan gaan ze gewoon via online kijken. En dan hoop ik gewoon dat ze ook ons kunnen steunen. En dat we gewoon kunnen genieten eigenlijk als team, als eiland. En dat ze allemaal achter ons staan eigenlijk. Yes. Ja, ik wil allereerst iedereen gewoon bedanken voor de support voor de laatste 2 wedstrijden. En ja, hopelijk voor de laatste 4 wedstrijden zijn ze er ook gewoon bij, online, overal gewoon dat ze ons blijven supporten. Ja, Bonaire is een klein eiland, iedereen is met elkaar, dus laten we dat gewoon volhouden tot het einde, zeg maar. Bon guys, hey. Masha, dankie. Ik zeg op je mens, Masha, dankie. Ik heb ja, we zijn tourklasse die exito. Paco, we zijn club, we zijn daarbij back. I manera ku awoi ronde kabibisa. Mensen, blijf vooral fit. Bon, blijf op die intensiteit trainen zodat we alleen maar nog meer punten kunnen pakken. Bon, mensen, exito en een fijne reis terug. Yes, dankjewel. Yes.
Danny, wie sind die? Casper Kupampo da tape, pero na ninguém disse ainda na studio que não me saco na minha do de câmera. Dat wil je botar. Kan je nog even, papa, jullie blijven hier. Om 1 uur hebben zij aflevering, toch? Met z'n tweeën. Ja. Wow. Oké, thank you. Mooi avond. Tot de volgende keer. Exit door man. Ja, nu ben ik klaar te ponen pressão riba mi para mim. Maar loop je daar waak oro. Ja, Rai dan que começar a tomar para o programa over, você tem conta com não, essa pessoa mesmo, pessoa bota mais chega 2 horas da tarde, 6 horas da tarde, tranquila ainda Rai tá se pergunta. Rai, saludo, quanto vai? Saludo, pero é coisa da massa, a mim gusta é maneira com a vai e gai nanki é maneira com anda biba com boneiro, maneira para mim que tini nang no ananse na boneiro, tini nang tingo bingo e conexão. Não só para pegar a dentro de onde também. Sim, mas na tua hora para mira que essa aqui tá com algo tremendo, né? Tremendo. A mim tá com sumamente contente com nós por aqui na to. Você a mim te quer tá chegando a dado momento sempre tá tem vibe que te bisa. Se não sabia com gador já foi e nós um gador local, me te quer lá nós tá para com que tu rato futbolisticamente nós dominamos a El Salvador. Sim, 53% para Bonaire, 47% para Salvador. Tá óbvio bom. E Ryan, a minha wake wega não. Então, me tenho bisabo seguro, lo que é nível que o Bonaire duna den encontro aqui den Liga B, tá paz para a filosofia den Liga B. Nós estava tendo chance de ganhar wega. Tur 2, é um de St. Vincent contra St. Vincent. Nós estava adelante 1-0, pifio de defesa, apone com St. Vincent a empatar e vindo back contra Salvador. Bonaire é a primeira oportunidade para Bahia Riba. Depois trouxe pifio, autogol de parte de Bonaire, apone com Salvador a Bahia Riba e em verdade é momento de botar saco de outro rato. Pero dentro de 2 tempos o Bonaire poniendo pressão para buscar o gol de empate, havia contragolpe, que custa não, vira 2-0, pero no último minuto o Bonaire sabe de corta vantagem e que oportunidade que não anda por empatar para sobra, se for um drama, é bala da penalti. 100%. É bala da penalti para Turene, que estava dentro do estadião, ora que é muito amor, é dor a skop uva, de atrás do uva, a bike a dentro da área. Exato, a bala está trabalhando em direção de gol, mas eigenlijk skop zo uva tem 30. Aqui na nós estamos no mistério de ter VAR. Mas que com que café você começa a instalar VAR na então, ora não bem que câmera na para filmar, bem que VAR na então, pois portar é VAR lo ajuda nós chegar no penalti. No qual que nós mistério, não tá me querer, você até que a mim não, você me tem medo de você coisa, me bota pensa van, ei, bota como árbitro bota é um rol que você conectar mais tanto que isso que está para espanhol, se botar árbitro que está para espanhol também e constantemente. Não, é tendência, boa portinha. Aí era me tá sentir maneira que aproveita cada quem seu sentimento e quando tá mira nem wega me dava sentir de verdade que na dado momento é tá hobby mas track riba uma dona de Bonaire que tá riba uma dona de El Salvador e dado momento me dá mira que tava que me pe idioma e tava comunicar mais fácil que isso de Salvador conversação tranquilo comparar que sim então esse algo como remarcamos já tanto já webs como ayer estava assistência de público. Ela lo que cala hope atenção do estadião estava hope holandês europeu a baiwa que wega aqui. E o webs está gewoon hope mais tanto que já domingo, mas o webs incrível. Sim, essa é a minha atenção mais jovem me tá aqui na cima que bisa nos pueblos de Bonaire de caso assim aqui porta na nota vai gosto lo que me dá trazer lá, pero me tenho que trazer se botar partido de futebol entre o Real Rincón com Vespo, tem Rincón, é vários só tá no estádio. Sim, vários solo por aí, eigenlijk ora é 2 times então, de Vega. Na 2 só tá eigenlijk estádio mais o que tá aí na Jawebs. Então, lo que me te quer que não seleção tão ganho, mano. Seleção de Bonaire, maneira muito amor na minha cabeça hoje, steun com a tahanha de público
Eta pep bo op, maar bo doen het turco team, so el público ta verwacht die bo, pa bo doen mas. Anto aqui nana bota mira ayer dentro stadion e também já web também e grêmio e holandês na europeu também tá bota tem antiano nang si também sin dentro stadion, ko tá bota biba que seleção e bota mira que seleção tá se su esforço pa baike vitória. Aí era hobby mais remarcável, aí era bochincha, tocamento holandês, antiano, naturalmente de outro, gozando de ambiente, pedindo para o gol empate cai, jammer e não cai. Essa aqui não fica assim, que o Bonaire está de uma zona caminho. Agora que nós temos que ter Montserrat, Baudinos. Exacto, me te quiere Rani, no solamente voor Montserrat, me te quiere St. Vincent, yes, aganda Montserrat. Ora possible, a wak e wege também zit het onwega ku equipo de Montserrat eigenlijk a dominar. Riba equipo bo wak mes gosto eigenlijk Bonaire Salvador, Bonaire dat die mais balbezit com El Salvador, pero toch Bonaire perde. Maar is niet dat is me te querer se bo wak asa na dado momento na halftime, ora me dat escuche comentarista na halftime etaba tata 60-40. Montserrat 60% balbezit versus St. Vincent que tem 40% balbezit. Pero na halftime St. Vincent taba tata gana 1-0. Dentro de 2 mitar, na wega tá começar e bota mira na dado momento Montserrat tem que tomar mais risco para não que vai empatar, não tá penalti de qual é para mim o keeper tá tapé, pero tá sair dar stap dilante muito trempang e depois de 2 ocasiões é muito homem que dá tirar casa straight tribe keeper que vira mais fácil para keeper tá pensar aqui, pero me diga em se wega lo vira 1-1 Montserrat lo acaba com St. Vincent. Quando ora vou contra a mim me diga nós temos que ter mais conta com Montserrat. Quando nós temos que ter conta com St. Vincent, mas o Montserrat há bom bala, na hora boa também na balbazet, na nota tata tem parte com na por o gol não cai na favor, pero hora boa que tá conta mesmo com os panos. Nós também tá tem bom wega, pero porta we botar que tá 5 agora ali, den é seguinte wega porta boa em 5. Que vai tá pensei botar com eigenlijk futbolisticamente 4 países, com eigenlijk tá futebol mais forte. Então hora de minha analisação me te seguro Montserrat tá apesar que tem 0 pontos de ponto aqui, futbolisticamente é mais forte que o equipo de St. Vincent. E Costa, não se acaba de entender agora, em outubro, também tem 2 jogos, não se vai ter tudo. Tu 12 contra Montserrat. E nana 6 pontos para Bonaire, está muito importante. Sim, então me te quer, tá pensei mesmo, mirando que se a mim por analisar, eu vega e não orato como Montserrat honga, a trobe, apesar de esse, me dá eu com Bonaire, mas me com 2. Analisticamente, ora me wak wega de ayer contra El Salvador, que men eigenlijk en naam moet ik conta no salaga 1 ponto cai contra St. Vincent, me te querer muito hammer dan contra assim que tem não seguir que manter junto, então não seguir crescer junto, me te querer realístico e parte aqui não, então me te vai ver algo eigenlijk na comienzo, me não apensa que isso aqui está possível mesmo. Pero nós está competindo fortemente para estar número 1 ou número 2 em ploeg aqui. Correto. Agora que nós está dependendo de que natuurlijk El Salvador, El Salvador tem suas 2 vegas na primeira vega na Ghana, sua primeira vega convencidamente ayer a bomba serviço 53 versus 47% balbazet caminho da Bonaire dominar e manan, pero na sabe Ghana toch. Pero me te quer segundo Bonaire vai seguir crescendo, mas nem que muito amor que mensa está sentar hora, então por nanta young, então nanta me serviço, nanta tem crescimento. Sim. Bota mira diferença entre o primeiro vega acaba até que o vega já era. Mas lá não está junto, me quer, mas a seleção da beira tremendo seleção. Então me quer, ora verdade, se bolobi sami, ora não se cabe upgrade para Liga B, essa que lo porta o resultado, me te bisabo, com nós porta de 2, com nós para favorito para de 2 em grupo, me lo bisabo não. Pero lo qual como eu posso dizer é neta hopi costa meta quem tá dentro do grupo, also laga não seria risco tá membro de FIFA versus tá membro de CONCACAF só tá diferença hopi grande. Então isso não significa nada. Passou para membro de CONCACAF tá ganhando membro de FIFA, então laga nós começar esse na St. Martin tá bezig agora que na aplicar capa para virar membro de FIFA, door que staat sa parques, me te quer, não tá bem logrado também, pero ainda não tá membro de CONCACAF. Esse significa que não tem que atender com a seleção, de mesma forma que o Bonaire está atender com a sua seleção com menos 100. Agora aqui tem Aruba, que é eigenlijk membro de FIFA, mesmo com o Corsou, que está hincando mais valuta, mais 100 de equipo, e toch Aruba perde 2 nada contra o equipo de St. Martin. Bota mira também equipo maneira St. Lucia com o Corsou.
Corsou também te perde 2-1. Também Piscina Corsou que guardando Vega de habilidade 5. Pero para mim é uma surpresa grande. Você ora botar wak, me te querer é o qual me não tem eu, pero ora botar vai passar real nesse me bisabo, portar o qual que não tá paga 10 advogado só por cobrir para nós pagar full nos seleção aqui não. De tudo uma dona no qual que nós o consulting que descobrir para pagar 10 advogado só de luna. Que você pensa? Bom, mirando com Boneiro tá jogando, a mim estou bem contente com a seleção de Boneiro. Bom, nós também temos visto, nós buscamos um jogador já for de Holanda, com uma categoria não mesmo alto que isso não de coisa está jogando, pero não também está demonstrando que não pode competir. E você mira, cachorro que tem ganho o Pisang, Boneiro que tem ganho menos 100 que o cachorro, está competindo de mesmo Liga B. Então, a chance está que agora aqui, Boneiro pagava no primeiro lugar. Sim. E por cabo na primeiro, então não tem time, Boneiro tem time que por cabo na primeiro lugar. É o que o Nanga demonstrar dengue 2 vezes aqui, tá riba pífio. Sim. Boneiro tá para a origina de 3 Igual lugares. El Salvador nós mesmos 2 gols não se perde toch 2-1, pero praticamente de maneira de é um também, bem sério, de St. Vincent, tá eigenlijk bobo bisa praticamente também bobo quando como autogol você ainda falho, pifio em defesa do keeper, com a ponte com nossa com a empatar com 1-1. Ok, assim, realmente que não sei que na parte final nós temos hobby gosto de papia. Não, nós não temos mais tempo, não. Agora você saco de cabeça. Agora saco de cabeça para correr com nós, sabe? Rapidamente, me cabeça, só amanhã nós por bem com o resultado na de week na de softball, nós queda para nós não ainda, nós isso de bolas também, nós tem pendiente. Nós é um cabira campeão de bolas também, pero nós temos amanhã para buscar. Tava tem futsal, amanhã nós temos de futsal também de nosso programa para nós papel com a riba inteira torneio de futsal também que arranca sali de fim de semana. E se não pendiente agora aqui Nation League Sul ronda para mim acaba, o que nós vai seguir com esse man que vai ter Copa dia de Boneiro da arranca sali dia 2. Segundo está Uruguai medonga. Uruguai terá que sair contra a equipe de Young Boys. Enquanto para o staff técnico novo de Uruguai. Queda pendiente. Passou Turcos, bom, feliz semana. Bom, Shona, não se queda até aqui, não. Tremendo fiesta também tem dia 5 de outubro. Tem de trove na undam, tem Social Café. Tremendo fiesta também tem, tem quem tem Yandy Ventura e o Amber de Johnny Ventura também tem com duas canções merengue na sua própria merengue na e também sua merengue na de seu papá também. Tem Social Café, essa que é uma fiesta de fundraising organizada para UPB, então preparava para cumprir porque amanhã nós temos mais informação para o que trata fiesta que tem Ocean Band, DJ Marvin e DJ Sicario também toca dia 5 de outubro. Reserve começa a busca bocate na pessoa que está em conexão com 55 anos de UPB, então carte botar na 55 florim, vou começar a busca bocate na cerca de Nandi. UPB, amanhã nós temos com mais informação tocante de fiesta aqui. Nós temos também Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm, maneira sempre tem 3 galinhas para $10. 3 galinhas para $10. Nunca mina mais bom tem ele que está na Punta Blanco Chicken Farm. Galinha criollo que criollo, bata po yaman na 777 50 12. Bastel boga 3 galinhas nang sali by Punta Blanco número 90. Busca bo 3 galinhas nang bota na nanta bridi já luna tego já domingo 10 horas ainda para 2 horas de merdia, 2 horas de à tarde para tarde 4 bota hanha 3 galinhas para $10. Claro, robo mi tende gay nanta kanti den kumpa nanta ambe so robo benta nanda weya nanta bira galinha. Então nós tem Omiras tem bonchi corá. Não tem galinhas toba, balde carne, sope galinha, sope cabrito e também sope de mondongo. Botar aí não sei arroz,
blanco, arroz moro, batata fresco, assá, batata fresco, halasse, asuso, ovos, spinache, verdura, rebe, ou salada, digo, vai comer na omira, não, mas ora comer na omira, bota lá, um dia mais young. Experto ng di Optica